Dit is nagedachtenis van Maolin Zhang. Het was een student, een zeer intelligente jonge man uit China. Wat gaan we zien zo? Een gedenktegel ter nagedachtenis aan Maolin die bij de brand is omgekomen met een ster. Het is de erkenning dat we Maolin blijven gedenken en ook de erkenning voor de ouders. Het verlies van hun enige zoon. En ook tevens de erkenning voor iedereen die hier direct en indirect bij betrokken is geweest. Mensen bij wie het allemaal impact heeft gehad en de effecten daarvan. En ik wilde opnieuw een brief schrijven aan de burgemeester van Hillegom. Om het nog even op een andere manier onder de aandacht te brengen. Nog meer onderbouwd en ook wat betreft het in het grote geheel gezien dat er heel veel mensen met impact en effect daarvan te maken hebben of hebben gehad. Dus dat was voor mij eigenlijk een reden dat ik me gemotiveerd voelde om dat opnieuw bij de burgemeester onder de aandacht te brengen. En dat dit is gebeurd, het is verschrikkelijk. Dit pand op 17 januari 2019 veel meer omvat dan bij de brand omgekomen Maolin. Dat was gewoon een hele slimme, intelligente jongen die uit een hele geweldige universiteit in Beijing kwam. En we waren heel erg blij dat hij bij ons zijn onderzoek wilde voortzetten. Ik weet nog heel goed, op een gegeven moment komt de politie naar je kamer binnen. En ik wist dat Maolin in Hillegom woonde. En toen spraken ze over een student sterrenkunde, of ik die kende. En toen was voor mij meteen duidelijk dat moest hij zijn. Ja, ik ben heel blij dat het er is. En het is ook heel emotioneel. Want alle gedachten van toen de tijd, alles wat er toen gebeurt, ja. Kom weer terug. Hoe is het voor de ouders? Hoe vinden zij dit? Ze gaan dit prachtig vinden. Want ze zijn altijd heel betrokken geweest bij Maolin. Ze waren enorm trots op hem. En dit blijft altijd natuurlijk heel moeilijk om enigszins te verliezen. Maar ze vond het heel erg belangrijk dat de gedachte aan Maolin en alles wat hij gedaan heeft, dat in leven blijft. En het is duidelijk dat dit daar geweldig bij gaat helpen.